In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat de Verenigde Staten bezoekers aan Sint Maarten waarschuwen. Het heeft allemaal te maken met een melding die vandaag is gedaan. Het Amerikaanse consulaat op Curaçao heeft een advies uitgebracht aan alle Amerikaanse burgers die Sint Maarten bezoeken. En dit in verband met een toename van criminele activiteit op het eiland. Volgens het consulaat moeten Amerikanen voorzichtig zijn wanneer ze het land bezoeken, vooral in de wijk Dutch Quarter. Daar is afgelopen zondag een controle op vuurwapens helemaal uit de hand gelopen. Sinds dat moment heeft de politie meer bevoegdheden om te fouilleren op vuurwapens. En het Amerikaanse consulaat laat weten dat mensen voorzichtig moeten zijn. Ook in verband met politieke manifestaties die kunnen plaatsvinden in verband met de parlementsverkiezingen op 19 augustus. Later in de uitzending hebben we ook de reactie vanuit Sint Maarten op dit bericht van het Amerikaanse consulaat. Maatregelen voor brandweer op de luchthaven. Dat is gisteren overeengekomen dat de brandweerlieden op de luchthaven alleen nog maar aanwezig zijn van 5:30 ochtends tot 10 's nachts. Dus niet de rest van de nacht. En dat heeft te maken met de aanwezigheid van schimmel in het onderkomen van de brandweerlieden. Gisteren heeft inspecteur-generaal Servin Kelly een bezoek gebracht. Daarna vond er een gesprek plaats met de APVO en vertegenwoordigers van de brandweer. En nu is deze voorlopige oplossing uitgekomen. Dat voorlopig er wordt gewerkt aan het wegwerken van de schimmel. En de brandweerlieden zullen niet midden in de nacht meer in dat onderkomen zijn. Global Oil verlaagt tarieven Aqualectra. Dat is een bericht dat gisteravond binnenkwam. Het bedrijf Global Oil heeft laten weten dat ze de tarieven die ze Aqualectra vragen met 30% hebben verlaagd. En Global Oil leest sinds vorig jaar de faciliteiten voor asfaltproductie van de Curaçaose raffinaderij. Aqualectra had Global Oil benaderd met het verzoek om dit jaar en volgend jaar op regelmatige basis elektriciteit te leveren. Dat wilde het bedrijf wel doen, maar die rekenen daar kosten voor. Nou, na tussenkomst van minister-president Pisas en ook de Regulatory Authority of Curaçao, de voormalige Bureau Telecommunicatie en Post, en een herziening van de situatie door Global Oil is er afgesproken dat de tarieven verlaagd worden. En daarmee is iedereen tevreden over de situatie, zo lijkt het. Medewerkers FDDK al 3 dagen bij de APVO. De medewerkers zijn niet op het werk verschenen, maar wel bij de vakbond, omdat ze duidelijkheid willen over de indexering van hun salarissen. Bij ambtenaren is dat geregeld, maar de FDDK-medewerkers vinden dat zij ook antwoord moeten krijgen op hun vragen hierover. Dat hebben ze niet gekregen en daarom vergaderen ze onder werktijd bij de APVO. Hond bijt vrouw. Gisteravond kregen we het bericht dat een 19-jarige vrouw is gebeten door een hond die liep, die uit een tuin naar buiten was gevlucht. En daar de vrouw beet onder meer in haar benen en in haar borst. Het ziet er allemaal heel vervelend uit. De vrouw moest ook naar het ziekenhuis worden gebracht voor medische behandeling. En opnieuw een waarschuwing is al gedaan door de politie, maar om mensen te zorgen dat hun honden, als ze gevaarlijk zijn, dat ze niet zomaar de tuin kunnen uitvluchten. Den Haag moet oppositie Venezuela steunen, dat zegt een Nederlandse parlementariër voor de CDA. Het gaat om Dirk Boswijk en die heeft vragen gesteld aan de Nederlandse minister Dick Schoof en de minister van Buitenlandse Zaken Caspar Veldkamp. Volgens Boswijk moet Nederland de winst van de Venezolaanse oppositie expliciet erkennen. Ook wil hij dat Den Haag zich in internationaal verband inzet voor meer sancties tegen Venezuela als ze dat niet doen. En wil hij weten op welke wijze de Nederlandse regering en de Europese Unie de oppositie in Venezuela willen ondersteunen en versterken. En er moet nog een antwoord komen van de Nederlandse minister-president en de minister van Buitenlandse Zaken. Dan gaan we naar het bericht dat een vader en een zoon samen voor de rechter moeten verschijnen. Het is een hele vervelende zaak waarbij een vader van 57 en zijn zoon van 33 zich moeten verantwoorden dat ze in april van dit jaar een man zwaar hebben mishandeld terwijl die sliep. Ze hebben met stenen en houten palen de man flink mishandeld. Hij lag te slapen en hij heeft het overleefd, maar het Openbaar Ministerie gaat wel uit van een poging tot moord.
De zoon zit nog vast. Gisteren was er een behandeling van de zaak waarbij gevraagd is of hij voorlopig op vrije voeten kon komen. Maar dat heeft de rechter afgewezen. Op 15 november wordt de zaak inhoudelijk behandeld. Maar het gaat erom dat het slachtoffer in een huis woont. Dat is gebouwd op het terrein van de moeder van de vader en zoon die terecht staan. En dat er ruzie is ontstaan binnen de familie. Ook de zoon woont op het terrein. En de situatie is helemaal uit de hand gelopen met de mishandeling, de zware mishandeling, tot gevolg. De vader is wel op vrije voeten. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. We beginnen op Aruba, want bijna dagelijks hebben we berichten over de taxichauffeurs al daar. Er zijn meerdere manifestaties geweest, blokkades van de wegen. En minister Ursel Arends, die de plan heeft opgevat om 2 belangrijke veranderingen door te voeren binnen de taxiwereld op Aruba. Namelijk het verhogen van het aantal passagiers dat ze mogen vervoeren, van 5 tot 7. Maar belangrijk ook het systeem van vergunningen. Dat is volgens hem corrupt. Jarenlang heeft Aruba toegestaan dat mensen handel dreven in taxivergunningen en daarmee het land benadeelden. Vriendjespolitiek, nepotisme, corruptie, daar moet een eind aan komen, aldus Arends. Dus los van de blokkades van de chauffeurs houdt hij vast aan de plannen die hij heeft om 2 belangrijke veranderingen door te voeren binnen de taxiwereld. Zoals eerder aangegeven staat er op 16 augustus weer een vergadering tussen de regering en de taxichauffeurs in de agenda van beide. We blijven nog even op Aruba, want de kustwacht moest gisteren in actie komen nadat ze een melding kregen dat er een boot was omgeslagen. De kustwacht heeft daarop direct een hulp gestuurd. Uiteindelijk is het allemaal goed gekomen, want de personen die omgeslagen waren hielden zich vast aan de boot en konden uiteindelijk weggesleept worden. Ze zijn alle 3 in goede gezondheid en het gaat om 3 mannen die ter hoogte van Malmok om waren geslagen, de boot dan. En ze zijn uiteindelijk naar Palm Beach gebracht. Dan gaan we verder met Sint Maarten. Ik had al eerder aangekondigd dat er een reactie is gekomen op de waarschuwing vanuit de Amerikaanse consulaat. Minister van Toerisme, Economische Zaken, Transport en Telecommunicatie, Grisha Heilige Marten, heeft vanochtend laten weten dat ze de waarschuwing van het Amerikaanse consulaat heeft doorgekregen. Er was ook van tevoren contact over en ze benadrukt dat er geen reden is tot paniek en dat het reisadvies hetzelfde blijft. Dat aangeeft, het is veilig om naar het eiland te komen, ook voor Amerikaanse burgers. Tegelijkertijd benadrukt de minister dat alle inwoners van het eiland zich moeten gedragen en kalm en vreedzaam moeten blijven in alles wat ze doen. Geweld, zelfs als een uiting van frustratie, hoort niet thuis in onze gemeenschap. We kunnen onszelf niet de Friendly Island noemen en ons dan schuldig maken aan gewelddadige handelingen, aldus de minister. Dan gaan we naar Colombia. Honderden demonstranten hebben gevraagd om het vertrek van president Maduro van buurland Venezuela. Dat gebeurde tijdens een manifestatie in Medellín.
Daar heeft de voormalige president van Colombia, Álvaro Uribe, en de burgemeester van de stad een manifestatie geleid waarbij, zoals gezegd, honderden demonstranten demonstreren tegen het feit dat in Venezuela niet de oppositie wordt erkend als winnaar van de verkiezingen, maar dat Maduro nog steeds blijft zitten. De manifestanten willen dat daar een verandering in komt en ze hebben dat gedaan tijdens een manifestatie. Dinsdag verklaarde de Colombiaanse minister van Buitenlandse Zaken Luis Gilberto Murillo al dat zijn land elk geweld of repressie in Venezuela afkeurt. Maar men wil wel dat er gekeken wordt naar de uitslag van de verkiezingen. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor u in de gaten houden. En we zijn er morgen weer met meer nieuws. Ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.